Goedemiddag. Goedemiddag, heren. Ja, dat is een... het is net alsof ze ergens in Frankrijk Ja, dat is ook. tussen de wienranken in Ja. het grashuis mee. Hi, Ja. Bas. Ja, Bas, ja, Bas, ik ken Bas wel. Ja, Jazeker. hebben we elkaar al eens ontmoet? Ja, en anders. Doe best van Lom, of niet? Ja. Kijk, dat bedoel ik. Mijn vrouw is Marie-José. En verder? Dat heeft 30 jaar of 34 jaar in Lom voor de klas gestaan. Ah! Misschien zit ze er nog weer in de klas. Ik weet het niet zeker, Bas. Nee, ik ben een getogen Velderse, maar ik oké. woon in Lom. Maar het zou je zo maar kunnen zien maar juf Marie-José, ja, die ken ik me nog heel goed voor de geishalen. Ja, en anders zeg wel, want ik heb er vandaag nog nergens bij gelegen. Zeg maar, Nee, mijn kinderen denk ik wel. Ja, dat denk ik Ik wel. denk dat mijn kinderen juf Marie-José wel gehad hebben. Ja, dat denk ik wel. Ja. En hoe is het met Marie-José? Heel goed. Ja? Ja, heel goed. Ja. Want die is nou ook pensionado. Ja, al lang hè? Ja. Ja. Maar wat duidt die als ik het gras een meijen ben? Nou, die tussen de is droeven? toevallig vandaag met vriendinnen op stap. Kijk, en dan heb ik de rak vrij, ja. Ja. Nee. Ik zal het eerlijk vertellen, dit is geen normaal werk. Oh. Dit is wel mijn wijngaard. Ik ben met begonnen wie ik gepensioneerd ben. Ja. Maar ik heb vanmiddag een paar collega's uitgenodigd en mee samen met mij een wijntje te gaan drinken. Want de zus hangt van alles aan. Ja, moeten die er net zo langzamerhand vanaf? Nou, nee. We wachten nog even. Oké. We wachten. Ik heb ze al geproefd Ja? en ze zien lekker uit, Ja? maar ze zien nog niet dik genoeg. Oké. Dus er is nog, de zon is prima. Misschien zullen we deze even weghalen voordat ze dit op de camera zet. Als hoe kritisch best wel. Ja, want kijk, dit is druigte. En natuurlijk de zushee op de zandgrond, dit is eigenlijk, ja wat zal ik zeggen, niet 100% gemak voor wiendroeven te kweken. Maar ja, de zus het geit wel. Want Is je kunt van alles. Dit is de Pinot Noir. Hebben ze alleen maar Pinot Noir? Nee. Nee? Onderaan, kijk, wie zijn de eind? 2, 3, 4, 5. De 6, 3 en dan beginnen de Chardonnay. Maar in het middenstuk is het een beetje bevroren geweest vorig jaar. Dus ik heb die allemaal terug moeten knippen. Maar hier onder de buim aan deze kant, dan ga je het wel. Dus zo hadden ze eigenlijk allemaal moeten staan, maar dat is niet zo. Nou, dat onkruid laat ik normaal een beetje groeien. Want? Ja, vanwege de biodiversiteit Kijk. en vanwege dat dit echt biologisch is. Want we spuiten doen we maar heel sporadisch alleen maar tegen de meeldauw. Dus met koper en zo, dus normale middelen. Wat we noemen groene middelen. Waardoor dat als ik dadelijk ooit een keer wien van krijg, hè, dan is het echt biologisch. Ik drink er toch 3/4 zelf uit. Dus dat maakt niks uit. Echt hoor. Nee. Ik dacht wat ze, wie gepensioneerd werd, ik denk dat doe ik eens schat. Wat nemen ze uit? Ik had natuurlijk al hier en daar gezien dat in Limburg wel wien stingen en in Zuid-Frankrijk daar was het veel te warm. En daar verbrandden die allemaal. Ik denk ja, langzaam maar zeker krijgen we hier een mediterraan maasklimaat. En Ja. ik denk, ik heb hier zo'n stuk. Dat was eigenlijk boomkwekerie. En die boomkwekerie, dat doen mijn zonen nou. Maar hier is zo'n scheef stuk, zo naar de Maas aflopend. En ik dacht, ja, daar kan ze niet fatsoenlijk boomkweken. Dus daar zet ik tot droeven op. Toen heb ik me aangemeld bij zo'n droevenclubje. Ja. En toen heb ik eens gevraagd, die jongens zeggen ze, dat is 1 hectare. Hè? Dus ik zeg, maar 1 hectare is geen hobby meer. Nou, daar ben ik inmiddels achter. Nog nooit zo hard gewerkt in je leven. Wat me, ja, eerlijk woord, dat mag ik niet op de radio doen, dat maakt me niks uit. Ja, het is veel werk. Ik heb hier toch minimaal 2 dagdelen in de week. Dus een morgen, een maandagmorgen en een donderdagmiddag of zo. Dan ben ik hier toch bezig. Maar nu heb ik dus mijn clubje uitgenodigd en dan wil ik, en dan zeg ik, ik ga even neer wat zo.
Met een paar flessen wien erop, die heb ik gekocht, maar dat hoef je die niet te weten. Doe wel. Want het Jij gaat, maakt er geen zorgen. het gaat Toch, toch, toch niet eens nog. jawel, ja, het gaat toch een beetje om het plezier. Ja. Hè? En vorig jaar is me dan allemaal bevroren. En toen was me het plezier een beetje eraan over. Ik denk, Ja, dat geloof die ik. hobby gaat voorbij. Want als er aan een hobby geen plezier is net Ja. als met werken. Als Ja, er ja. geen plezier meer aan is, hè, haal ermee op. Haal ermee op, doe het geen anders. En het grote verschil tussen wien maken en beer brouwen is de crisis met wien maken, maar één keer per jaar de kans. Hè. Ja. Beer maken, als het mislukt, dan kan ze opnieuw beginnen. Ja, ja, Direct maar dat omhoog. is hij niet bij. Maar, En ik weet ook nog niet of ik de wien zelf ga maken. Daar ben ik nog niet ganz uit. Oké. Daar ben ik nog niet ganz uit. Ik heb hier en daar lientjes uitgeworpen. Mensen die me dan... Want wat ze, Ja? planten kweken, dat doe ik van mijn vak. Hè. Mhm. En dus fruitboompjes, dat gaat ook. En kleppen, dat vind ik ook heerlijk. En wien vind ik lekker, hè? Beer ook, maar wien vind ik ook heel erg lekker. En genieten vind ik lekker. Alleen dat klein stukje ertussenin, hè? Van die droeven, zeg maar zeggen, wien maken, ja, daar heb ik geen kies van Nee. gegeten. Dus daar moet ik hulp bij verzoeken. Dat ken ik zelf niet. Dat opdrinken ken ik allemaal zelf. En En dat kijk- kweken kijk- ken ik allemaal zelf. Kijk ze dan wel mee om het uiteindelijk wel zelf te kennen? Of ook niet? Dat weet ik nog niet. Ik ben Oké. 70 jaar. Wat moet ik, en ik kijk niet zo heel erg naar mijn toekomst, moet ik eerlijk zeggen. Ik kijk meer naar wie kan ik van vandaag een fijne dag hebben. Ja, in mijn optiek is dat de beste manier om te leven. In het nu, in het moment. Ja, De kan ze wel gewoon plannen en zo. dat is niet gans. Kijk, ik ben boomkweker. Hè? En dat wil zeggen dat ik eikels verzamel. Zoals dat hier hangen, en die hangen er hartstikke veel. Die verzamelen we. En uiteindelijk verkoop ze de boommachine pas over 25 jaar. Dus ik ben wel immers wel naar de toekomst kijk. Maar dat is dan beroepsmatig ook Ja, vooral. dat was altijd zo. En nu is dat ietsje minder. Ietsje minder. Aha. Dus het is meer zo van, vingen we het fijn op de aardkloot. Ja, maar het pleetje wat we in het begin hadden, Ja, dat was echt zo van, die man is helemaal toes. Die is helemaal in zijn biotoopje, Ja, is dat die is optie ook. gemaakt. ja. Door vult er zich toes. Ja, Er is een zin element. Je mag gaan niet komen. Weet je wie ik... Nou, Ja? ik ben Ik dol, had die. ik ben dol op Ronkenstein. Ja, Ronkenstein is een stukje Limburg. Het is niet Ja, voor niks ja, een beschermd ja, ja. dorpsgezicht. Ja, Hè? ja, En af en toe zien we een beetje burgerlijk ongehoorzaam. ja, ja. En dan doen we net alsof we bestemmingsverkeer zien. Ja, Want dan dat moet ze doe je. wel doorrieën. We hebben ook al verschillende afleveringen opgenomen in Ronkenstein. Ja. Van het programma. En ja, dan reist ze door. En dan reist ze door. En ik zeg tegen die jongens van, ik ben nog nooit bij de Mariakapel geweest. Ik Oké. weet niet wie die eruit ziet. Nou, begin met Mariakapel. Ja, Reist ze nog verder door. Reist ze op een gegeven moment door het tunneltje. Komt ze door bij een boerderieke wat volgens mij volledig verbouwd wordt op dit Ja. moment. Ja, ja, En dan ja, komt ze hier op het, zullen we zeggen, het plateau. Ja, En dan, ik zeg op een gegeven moment van, oh wacht, nou komen we dadelijk bij de doorgaande weg goed. Dan kunnen we rechts, kunnen we richting Belvend. En dan zie ze het busje staan en ik keek in het busje, nemen ze te bekennen en dan Ja. komt ze hier door de draai. ja. Ja, dan zijn we dicht met het grasmachine. Ja, als ze een paar uurtjes later was gekomen, Dan had ze hier met de dan hadden we kamereugen met de gezeten. kamereugen gestaan en had ze een glas wien mee kunnen drinken. Dus Damn. dan is ze toch weer een beetje Oh de jongens, beste vroeg. dat zou de perfecte vrijmibo geweest zijn, de vrijdagmiddagborrel. Ja, maar zo noemen we het ook. De vrijmibo. De vrijmibo? Ja, ik heb die jongens dus... Ik doe dat één keer per jaar. Dat ik die uitnodig. Dit is de tweede Hallo. keer pas dat ik dat doen. Gewoon voor de lol, hè. Doen ze dat maar 1 keer per jaar? Een windje drinken. Oké. Ja, nee. En dan gaat met diezelfde club, en dat is met een grotere club. Dat is de Aad Prinsen van Tegelen. Gaan we dan naar de Rien. Oh, En gaan we dan echte wien drinken. Maar hier kunnen ze dan vast een beetje wennen aan die zoerigheid, zal ik maar zeggen, van de wien. Maar dat is natuurlijk geen Zuid-Franse of Italiaanse wien. Ja. Dat hebben we niet. Maar de moesterij, ik zal het er eigenlijk geven. We moesten eens proeven. Proef het maar. Er zit wel een pitje in, maar ik kan ze rustig proeven. En dit is echt al zoet. De proefst er wel dat zuurtje in, wat dadelijk in de wien zit. Snap je? Mhm. En dat is nu precies wat ik nodig heb. Mhm. Vind je het lekker? Absoluut. Ja, dan moest het eerlijk zeggen. Dus Ja, tegen nee, ik niet te absoluut. liggen. Nee, de droef is lekker. Maar, net wat ik zei, hij moet nog een beetje Ja, ja. greuien. Ja.
Heb je ook een uxlemeter? Ja, dat heb ik, ja. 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 Ik heb hem nog niet gebruikt, want het is nog pas augustus. Dus begin september is eigenlijk zo'n beetje, eind september is eigenlijk de tijd. Maar ik heb natuurlijk uit de media al gehoord dat het misschien dit jaar wel wat eerder is. En ook als we geen regen krijgen, dan zult ze gauw zien dat we hier en daar gaat gele bleetjes gaan krijgen. En Ja. dat wil zeggen dat het druiger wordt. Dus Nog druiger. dat is Zo druig. Nee. Oh. Maar nee. Want dus al de paniek in de media van het is druig en overal lotten de buren de blaren vallen en zo. Ja? Dik ben een boomkweker, dik zes van het veld eigenlijk is, allemaal wel mee. Het is wel plaatselijk heel erg druig. Als je in de stad kijkt, bijvoorbeeld in de stad, Ja? dan is het op plaatsen erg druig. Oké.